Ciao, feliz noche, benvenuti a una edición de Noticia Live. Mi nombre es Titulo Clay, para la duración del programa me conversar con mi invitado. Y es un placer de por me buena noche de nos primer viaje, no primer viaje, está otro viaje que tiene en el programa. Está el director de nuestro hospital Horacio Oudenberg, dat is Jaco Vroegop. Meneer Vroegop, buena noche, hoe is het? Buona noche Tito, superleuk hier weer te zijn. Gaat goed, ik ben wat moe, maar dat komt wel vaker voor. Het is bijna weekend. Oké. Een vraag is, laat me eerst beginnen met de eerste vraag. Ik kom net terug uit een congres of een soort summit in Amerika, Medisch Summit. Wat voor bijdrage kon u leveren en wat brengt u concreet mee terug voor HOH? Kunt u een beetje rechterop zitten? Ja. Dus wat kunnen we allemaal verwachten? Nou, het was uit Amerika voor ons. Ja, het was een Medical Tourism Summit. En eigenlijk een wereldsummit waar grote bedrijven en ziekenhuizen en met name de ziekenhuisleiders bij elkaar zijn gekomen om te praten over medisch toerisme. En eigenlijk gewoon met alle uitdagingen die we daar zien. Dus de kansen, de informatie met elkaar delen, maar ook gewoon de uitdagingen die er zijn, dat we die met elkaar bespreken en kijken hoe we van elkaar kunnen leren om die in ieder geval om te buigen. En die liggen vaak bijvoorbeeld in betalingen van toeristen. Okay. Wat ik heb gebruikt is natuurlijk gewoon Aruba presenteren. Het is natuurlijk voor ons ontzettend belangrijk om Aruba goed op de kaart te hebben staan. Zoals je weet, ik mag je zeggen toch? Ja, zoals je weet komen er heel veel toeristen elk jaar hierheen, ongeveer 2 miljoen. Er zijn heel veel oudere toeristen bij, veel 70-plussers, die problemen met hart, hoofd krijgen. We hebben natuurlijk ook feestende mensen met alcoholongelukken en dergelijke. En wij hebben elk jaar zo'n 3000 toeristen die we opnemen in het ziekenhuis en waar we dus van zo'n 500 opereren. Maar daarnaast hebben we ook al jaren toeristen die specifiek naar ons toe komen omdat de zorg goed is. Dat doen we samen met de ATA en denk dan aan dialysepatiënten die eigenlijk gewoon 3 keer in de week gedialyseerd moeten worden, nergens heen kunnen. Maar wij ze wel ontvangen en wij zouden dat eigenlijk willen uitbreiden. En dus daar hebben we ideeën over gebracht. En connecties om te kijken hoe we nog meer type zorg naar Aruba kunnen brengen. Mm-hmm. Waar de toeristen uiteindelijk indirect voor betalen, maar wij als bevolking enorme voordelen bij gaan krijgen. En ik denk dat stamceltherapie. Oké. U noemt net ook de term medisch toerisme. En dat hoor je vaker en vaker. De laatste weken, zelfs op Aruba, hoor je constant over medisch toerisme. En u bent er een voorstander van, hoor ik. Laat me eerst voor de goede orde, nemen we nooit aan dat iedereen weet waar we het over hebben. Wij weten wat het is, maar misschien een derde die daarnaar kijkt zegt, wat is precies medisch toerisme? En dan is het antwoord, als je zegt, wat is medisch toerisme precies? Ja, medisch toerisme is zorg voor mensen die echt specifiek daarvoor naar een ziekenhuis of een land afreizen. Dus in dit geval richten wij ons dan op zorg die wij leveren aan mensen die echt het ziekenhuis op Aruba kiezen om daar hun zorg te krijgen. Dus niet zozeer dat iemand die al op Aruba is als een toerist toevallig naar het hospitaal moet gaan omdat zij iets gekregen hebben of iets gebeurd is met hun waardoor zij hulp nodig hebben. Dat is niet medisch toerisme. Iemand die speciaal naar Aruba vliegt om medisch geholpen te worden. Klopt. Het andere is inderdaad gewoon zorg die je levert aan mensen die hier zijn om vakantie te vieren. En er gebeurt iets. Vaak is dat dan spoedzorg. En het andere is inderdaad echt mensen die daar specifiek hier voorheen komen. Denk bijvoorbeeld ook de zorg die we leveren aan onze zustereilanden, aan Bonaire. Elke week komen de mensen uit Bonaire hierheen die specifiek bij ons die zorg komen krijgen, inkopen. Want die mensen kunnen ook naar Curaçao bijvoorbeeld, of naar Sint Maarten, of naar Colombia, of naar Panama. Waarom komen ze naar Aruba niet? Waarom blijven ze niet op Bonaire? Is de situatie daar niet Bonaire is natuurlijk heel klein, dus daar is gewoon een klein ziekenhuis. Ze kunnen heel veel dingen niet. Dus als je een hartaanval krijgt op Bonaire, moet je gestabiliseerd worden en naar bijvoorbeeld ons toegebracht worden. Doe je niet, dan gaat iemand misschien dood. Dus wij staan daarvoor klaar. En het is voor ons natuurlijk belangrijk om zorg aan mensen te kunnen leveren. Zeker als het om onze zustereilanden gaat. Maar het helpt ons ook om extra geld in het laadje te krijgen. En dat geld kunnen we terug inzetten voor de maatschappij. Daar wil ik het over hebben zo meteen. Waarom bent u eigenlijk een voorstander van de medisch toerisme? Want er is vrij veel kritiek van verschillende mensen die zeggen leuk meneer Jaco, of meneer Vroegop, maar onze situatie op Aruba moet eerst 100% zijn. En ik ga over de details zo meteen, maar
Waarom ben je er dan een voorstander van, terwijl men zegt, ja, soms wel eens terecht, eerst onze eigen zaken regelen en dan beginnen aan medisch toerisme? Ja, ik snap dat ook wel hoor. Maar laten we ook zeggen, kijk, perfect bestaat niet. En als niemand ergens mee begint, dan kom je ook nergens. Maar het is wel ook een feit dat wij als eiland toch ook best wel klein zijn. En we hebben wel hier een behoorlijk aantal mensen wonen. Maar nog steeds zijn het uiteindelijk niet genoeg om alles wat wij aan zorg moeten kunnen leveren aan onze bevolking. En ook de wensen die we als bevolking hebben, om dat te betalen van de AC2. Dus de AC2 heeft eigenlijk onvoldoende geld in handen om de hele zorg van Aruba te kunnen voorzien. Hoe moet ik dat begrijpen? Want hoor ik u zeggen, we hebben meer mensen nodig. AZT kan niet allemaal betalen, dus we hebben meer mensen nodig om meer geld te kunnen innen? Eigenlijk wel, en misschien niet bevolking, maar wel, dus daar helpt de toerisme natuurlijk erg in mee. Dus al het geld wat de toeristen inbrengen, niet alleen voor de hotels, een heel groot deel van onze economie draait op toerisme. Dat geldt voor de barren, de restaurants, de lingersons en noem maar op. Maar geldt ook voor ons als ziekenhuis. Wij hebben dat geld echt nodig, omdat het geld van AZ2 onvoldoende is om de goede, juiste zorg met de juiste faciliteiten, medicijnen, apparatuur, mensen te kunnen leveren aan onze eigen bevolking. Dus we moeten heel blij zijn dat dat geld binnenkomt. En ik wil dat geld alleen nog maar dus groter maken, dat potje. Om te zorgen dat de taart goed over Aruba verdeeld is. Maar dan hoor ik u zeggen, oké, als het aan u ligt, komen er meer vliegtuigen naar Aruba met meer mensen, zodat die geholpen kunnen worden en die ook het geld kunnen betalen. En daar profiteren wij van. Maar dan hoor ik ook de mensen klagen van, ja, okay, medisch toerisme dan. Medisch toerisme. Maar dan zouden mensen zeggen, ja, maar onze eigen mensen kun je zelfs niet helpen. De wachtlijsten zijn te lang. Het duurt maanden voordat we uw hulp kunnen krijgen. Dus als wij ons eigen volk niet kunnen helpen, waarom ga je dan beginnen aan andere mensen? Ja, ik denk natuurlijk dat we moeten heel voorzichtig zijn in waar dat dan ligt. Hè, en hoe die keten ligt. Hè, van, is de toegang voor de eerste lijn goed, de tweede lijn. En ik weet dat wij in het ziekenhuis ook echt wachttijden hebben. Nogmaals, extra geld, waardoor we extra mankracht en faciliteiten kunnen bouwen, gaat daarin helpen. Ik denk dat we ook allemaal moeten realiseren dat nogmaals het geld van AZV niet genoeg is om te zorgen dat we dus minder wachtlijsten hebben, om te zorgen dat de faciliteiten uitgebreider worden. Dus het toerisme hebben we nodig. Dus als we minder wachtlijsten hebben, moeten we zorgen dat de AZV ons meer geld gaat geven aan iedereen. Ja, maar als er meer mensen zullen komen nu, zoals u nu zegt, dan zegt u dan is het oké. En als het niet gebeurt, dan is het niet oké. Dus... Nou, ik denk dat het dus helpt. Het is nooit en, maar, of zeg maar het is en. En ik denk dat we dus, wij moeten ervoor zorgen dat we zo min mogelijk wachtlijsten hebben. En dat moeten we doen door genoeg mensen aan te nemen. Dat is soms echt een uitdaging. Daarom ben ik bijvoorbeeld, dat heb ik ook in de mediagroepen, voor een fusie met IMSAN. Omdat we dan de schaarse mensen die er zijn op heel veel vakgebieden met elkaar kunnen delen. Daarom ben ik ook voor intense samenwerking met andere eilanden en met Nederland bijvoorbeeld. Maar ook met Panama en als het nodig is met Amerika. Om te zorgen dat je voor speciale operaties mensen invliegt in plaats dat je mensen uitvliegt. Want dan blijft het geld in dit geval op het eiland. En kunnen we zorgen dat we zoveel mogelijk mensen hier kunnen helpen. Zonder dat de wachtlijsten gaan staan. Hoor ik u zeggen, en corrigeer me als ik het fout begrijp. Hoor ik u zeggen dat ja, er zijn wachtlijsten, maar bepaalde services, dat kunnen we aan. En daarop kunnen we meer mensen hebben. Dus het is niet dat op alle gronden we fout zijn. Dus bepaalde dingen kunnen we meer mensen opnemen. En dat, vandaag de dag zonder problemen. Maar bepaalde andere dingen, ziektes of zo, dat kunnen we nog niet aan. En daardoor zijn er wachtlijsten. Ja, niet helemaal. Ik wil er misschien 2-3 dingen over zeggen. Ik zal proberen het kort te houden. Eerste is bijvoorbeeld onze eerste hulp. Op een lage dag, op een dag met weinig mensen, komen daar in ieder geval minimaal 37 mensen. Op een hele drukke dag 200. Onze faciliteiten zijn daar niet op gebouwd. Daar is het ziekenhuis gewoon niet voor gebouwd. En dat komt met name door niet altijd een even goed toegankelijke eerste lijn. Omdat de bereikbaarheid of beschikbaarheid. Maar komt ook omdat er in de drukke piekseizoens, nu met carnaval, maar ook met kerst en oud en nieuw, zoveel mensen hier zijn. Ja, dan moeten we triëren, dan moeten we de spoed eerst en dan komt er gewoon heel veel spoed binnen. Daar lijden we allemaal onder, ook onze bevolking. Oké, dat is één. Dat is één, dus dat is heel belangrijk. Het tweede wat gewoon echt heel belangrijk is dat we ervoor zorgen
Nogmaals, dat we proberen ons zorgpalet te vergroten. En daarvoor hebben we gewoon mensen nodig. Goede mensen die we kunnen aantrekken. Dus bijvoorbeeld voor bepaalde... We hebben nog geen robotchirurgie op Aruba. Ja. Dus als je dus een prostaatoperatie nodig hebt, of wat grotere, dan moet je nu naar Colombia. Dat kost heel veel geld om die mensen uit te sturen. En ze zijn uit het arbeidsproces en de familie is er niet bij en er moet familie mee. Wij hebben gewoon echt extra inkomen willen we genereren om te zorgen dat we die robot hier kunnen neerzetten. Aanschaffen is meestal nog wel het makkelijkste, maar het onderhoud en natuurlijk de juiste mensen trainen. En dan zie je als we dat doen, dat we natuurlijk wel meer operatiecapaciteit nodig hebben. Maar omdat we meer geld daar weer mee genereren, kunnen we uiteindelijk dat hele palet optrekken. En tegelijkertijd hebben we ook nog een probleem. Bijvoorbeeld kijk naar maag-lever-darmartsen. Er zijn er gewoon te weinig op Aruba. De AZV vindt eigenlijk ook niet dat er meer bij moeten komen. Ja, 1 poppetje, of in dit geval zijn het er 4, die kunnen maar een maximum aantal patiënten aan. Dus als we die wachtlijst naar beneden willen hebben, dan moeten we met AZV om tafel en zeggen, jongens, er moeten gewoon meer mensen bij. Maar dat kost wel zoveel geld. Ja, en als AZV dat wil, dan gaan we iemand aantrekken. Wil AZV dat niet, dan kunnen we dat dus niet doen. Dus wij hebben natuurlijk ook te maken met een macro-budget. Waar we soms flexibel in moeten zijn. En bij sommige specialismen is dat makkelijker dan bij anderen. Het hospitaal zoals het nu zit, zonder niks erop en eraan, die kan wel een medisch toerisme aan, als we niks aanpassen. Als we niks erbij doen. Als ik je zo wil praten, kunnen we medisch toerisme wel aan, maar bepaalde andere dingen niet. En dat is juist het probleem. Klopt, dus medisch toerisme op maag, lever, darm moeten we vooral niet doen. Maar medisch toerisme op dialyse, en zeker we gaan de dialyseafdeling verplaatsen, wordt groter, wordt mooier, wordt echt heel bijzonder. Daar kunnen we echt meer mensen vanuit het buitenland aan, om die mensen een vakantie te kunnen geven, een familievakantie te geven, en voor onszelf goede zorg te geven en inkomen te genereren. En dingen die we nog niet doen, dat kunnen we altijd aan, omdat we daar dan helemaal opnieuw kunnen beginnen, maar wel in een goed palet. Vaak hoor je altijd een soort kritiek, vooral op social media. Iedereen mag schreeuwen, iedereen schreeuwt ook. Maar voor mij zeg ik altijd, het is niet wie het schreeuwt, het is het is niet wat soms je zegt. is het ook wel wie het schreeuwt, want je weet wel ja, waarom. Precies, maar ook waar die kreten vandaan komen. En ik heb het specifiek bijvoorbeeld over nu de HAVA. Die is niet zomaar iemand. Dat zijn mensen die bekwaam zijn. Dat zijn mensen die het allemaal kunnen. En die weten erover. En als zij zeggen, meneer Vroegop, hallo, kom nou. Regel eerst de situatie op Aruba. En kom daarbij aan. Wat zien zij dan anders dat jij niet ziet? Nou, ik denk dat zij een heel ander vakgebied hebben. Wat niet te vergelijken is met een ziekenhuis. Ook helemaal geen idee hebben hoe een bestuur van een ziekenhuis eruit ziet. En welke uitdagingen er voor ons zijn en welke kansen we kunnen grijpen. Ik denk dat voor de HAVA geldt dat zij de huisartsen moeten zorgen dat dat goed bereikbaar is voor iedereen. Dat de toegang groot en openbaar is. Dat de mensen ook 's avonds en in het weekend en 's nachts makkelijk terecht kunnen. En voor ons geldt dat wij moeten zorgen dat we heel goed met die huisartsen samenwerken. Doordat we dan met elkaar veilige, goede patiëntenzorg kunnen geven. En ik denk dat de HAVA niet helemaal goed doorheeft hoe belangrijk dat extra inkomen is om te zorgen dat ook hun patiënten, onze gemeenschappelijke patiënten, nog beter geholpen kunnen worden of juist wel sneller geholpen kunnen worden. Ik hoor u bijna zeggen, en corrigeer als ik fout ben, u zegt bijna, schoenmaker blijft bij je leest. Ja, klopt. Ja, nou kijk, ik vind wel dat we altijd met elkaar in gesprek moeten blijven. En dat zijn we ook meestal. Maar ik heb wel zoiets van, commentaar op ons mag. Moet ook, houdt ons ook scherp. Maar en wij doen ook echt een aantal dingen, vind ik echt niet super goed. Dat kunnen we echt beter doen. Zoals? Maar ik vind dat de wachttijden op de eerste hulp, dat irriteert mij natuurlijk ook. En soms kan ik daar ook echt weinig aan doen. Maar daar kunt u als directeur niks aan doen? Als er dus 200 mensen per dag komen, is het heel erg verdomde moeilijk. Maar als directeur kunt u niet zeggen aan de AZV, hallo, kijk, ik heb 300 mensen vandaag, geef me meer geld, geef me meer mensen. Doet u dat wel? Of zegt u, er komen 200 mensen, ik kan niks doen. Nee, het is lastig. Je hebt natuurlijk te maken met pieksituatie. Dan zetten we wel extra teams in. Maar uiteindelijk heb je natuurlijk wel nog steeds maar die beperkte faciliteiten. Je hebt maar, want het gaat niet alleen om je eerste hulp. Het gaat het doorloop naar het lab, naar je spoed, naar je röntgen, je CT-scan, je MRI. Er zit een heel traject aan vast. En dan is dat extra geld, maar tijdelijk goed. Maar je moet zorgen dat je naar een optimum in je capaciteitsplanning zit. En daar moeten we aan sturen. En zelfs als onze hospitality, ik denk dat die heel vaak heel goed is.
Maar er zijn ook momenten dat die echt beter kan. Dat we ons beter kunnen voorstellen. Dat we meer empathie kunnen hebben. Dat we ook uitleggen waarom mensen moeten wachten. En ik denk dat dat al in de afgelopen jaren, en ik hoop dat je het met me eens bent, echt al heel veel veranderd is. Dat we er beter voor staan dan vroeger. En dat onze medewerkerstevredenheid, die is ook echt veel beter dan een paar jaar geleden. Ja. Maar het kan altijd beter en het moet altijd beter. En die handschoen pak ik, dat schoenmaker, ik pak hem wel graag op met de HAVA. Van jongens, we moeten er samen voor zorgen dat die patiënt, want er komen ook heel veel patiënten bij ons, die niet bij ons horen. Daarom is die eerste hulp zo druk. Maar die horen bij de HAVA. Oké. Een van de goede dingen die ik moet zeggen als mediapersoon, een pluimpje, u heeft een perfecte communicatiebeleid, of ik weet niet of beleid het goede naam is, maar we worden overrompeld met berichten van alles en nog wat. Medische dingen, sociale dingen, maar ze komen allemaal binnen. En in een van die berichten las ik, en corrigeer me als ik het fout heb, geld van medisch, ik ben een paraphrase, geld van medisch toerisme, dus toeristen die Aruba bezoeken gedurende hun vakantie, geeft ons de ruimte om donaties aan elders te doen. Mijn vraag is, hoeveel geld verdient het hospitaal per jaar aan zulke medische gevallen? Nou, aan het totale medische, dus de zorg die we geven aan toeristen die hier zijn op vakantie en er gebeurt iets, en de medisch toerisme, dat bij elkaar, dat is ongeveer zo'n 35 miljoen per jaar. Dat verdienen we. Gulden. En dat geld gaat naar... Nou, dat geld gaat dus terug het ziekenhuis in. En een heel groot deel investeren we terug in onze foundations. Dat heet continuous learning. Dus dat betekent dat we investeren in mensen om mensen verder te helpen in hun educatie, nog beter mensen krijgen. We investeren dat in kwaliteit, dus in onze systemen, betere apparatuur, in een EPD. We investeren dat ook in ons personeel terug, in de zin van dat we mensen helpen, als ze het goed doen, dat we een bonus uitkeren. Dus een deel van de winst die we maken met toeristen, krijgt iedereen bij ons terug. Of je nou de schoonmaker bent of de chirurg. En iedereen krijgt ook hetzelfde bedrag. Als we het goed doen, hebben we daar heel veel profijt van. En we investeren in sustainability. Om te zorgen dat we uiteindelijk een duurzamer ziekenhuis worden. En dus dat bij elkaar helpt dat uiteindelijk ook onze eigen bevolking. Omdat we dus ook meer zorg proberen daardoor aan te kunnen trekken. Dus dingen doen die we niet deden. We helpen de bevolking, want we sponsoren bijvoorbeeld Kiwanis, we sponsoren scholen, we sponsoren dat ging naar door. En die bericht las ik het, of leek het wel alsof dat geld wat we krijgen van de toeristen die op het eiland zijn toevallig en hebben ze verongelukt of zo, of niet verongelukt, want dan zijn ze dood denk ik. maar dat ze een probleem hebben. Helaas, ja, precies. Dat geld gaat naar bijvoorbeeld instanties of zo. Dus nee. Dat begreep ik dan verkeerd. Ja, we hebben een percentage geven weg. Dus een gedeelte van die 25 miljoen gaat naar... En wij vinden dat we dat... En het gaat ook terug naar personeel natuurlijk. Als je kijkt naar carnaval. Ja. We doen daar ook een aantal activiteiten mee. En waar mensen ook zelf aan bijdragen trouwens. Maar dat teamverband creëren, dat samen zijn, u noemde dat in de marketing, is heel belangrijk. Want als je een goed team hebt, dan zijn ze goed op elkaar ingespeeld. Wordt het veel veiliger, durf je elkaar aan te spreken. En merkt de patiënt uiteindelijk daardoor dat ze een veel betere zorg kunnen krijgen. Uiteindelijk gaat het maar over 2 dingen bij ons. Dat is happy employees. Want als je niet gelukkig zelf bent, kan je niet je collega en je patiënt gelukkig maken. En het gaat over satisfied customers, dus tevreden klanten. En dat is waar we met elkaar, we zeggen dan nog zijn partij, waar we de hele dag met elkaar voor bezig zijn. Specifiek kritiek die we horen is dat u geeft het dan veel dingen uit, hoor ik. Veel is relatief, hè? Anders zeggen, dan mijn voorgangers. En mensen zeggen, geef het geld even uit naar renovatie, verbouwing, uitbreiding. Zorg dat nu eens klaar komt. En vul de vacatures en verminder de wachttijden. Eerst dit. Mijn vraag is dan, hoe is het met de renovaties, verbouwing en uitbreiding op dit moment? 2 antwoorden op. Want het eerste is de verbouwing die in de hand van het land Aruba en SOGA is. De hele verbouwing van het ziekenhuis en die nieuwe toren die erbij is gekomen, die is in 2014 begonnen. Had al lang klaar moeten zijn. Die gaat deze zomer klaar zijn. Dus die gaat echt de goede kant op. En daar heb ik echt... We gaan er een fles wijn samen op drinken als het anders is. En ook als het wel zo is. Maar in ieder geval, dus, daar heb ik echt alle vertrouwen in dat dat goed gaat zijn. Tegelijkertijd zijn wij wel bezig met ook andere verbouwingen. Dat doen we zelf. Omdat we investeren, en dat is een deel van dat geld wat we verdienen ook, terug in ons gebouw. Dus die nieuwe dialyse, die gaat op de 5e etage komen. De mensen die gedialyseerd worden, dat zijn er heel veel, gaan dadelijk
een heel mooi uitzicht krijgen. Die kijken uit over de zee, over ons mooie eiland. We gaan het inzetten naar een verbeterde radiologie. Er komt een hyperbare zuurstoftank. Om te zorgen dat mensen met wondenproblematiek veel minder amputaties hoeven te ondergaan. Veel sneller en mooiere wondgenezing. Voor mensen met longproblemen, duikgeneeskunde. En nou, de AZV sponsort daar iets van. De Nederlandse Defensie gaat daar iets voor sponsoren. Maar ook wij zetten toeristengeld daarvoor in. En dat zijn faciliteiten die we nooit hadden en die we nu gaan krijgen. Dus ik denk dat we dat dus echt wel heel veel doen. Maar kijk, ik wil heel veel. Dat zal ik echt gelijk toegeven. Maar we kunnen niet alles. Want daarvoor hebben we niet genoeg mensen en ook niet genoeg geld en ook niet genoeg capaciteit. U zegt in de zomer is het helemaal klaar. Dus dan is het de bouw klaar, is de verbouwing klaar, is de uitbreiding klaar. Nou, er is niks meer bezig dan met het hospitaal. Dan gaan jullie gewoon de plaats runnen. Nee, we runnen het elke dag. Alleen runnen. Nee. Dus de verbouwing van Soga is klaar in de zomer. Maar wij zijn nog zeker nog 2-3 jaar bezig. En daarna ook, denk ik. Want we zullen altijd bezig met renoveren, mooier maken, nieuwe faciliteiten. Omdat ik in geloof dat we moeten meegaan met innovatie. Dat is heel lang niet gebeurd. En dat is super belangrijk. Want we willen gewoon de Aruba niet alleen zorg kunnen geven, maar gewoon de beste zorg. Okay. En ik denk dat we die inmiddels echt al grotendeels aan het maken zijn. Waarom komen er zoveel mensen naar Aruba op vakantie? Is niet alleen omdat de stranden mooi zijn. En omdat de mensen aardig zijn. Maar ook heel veel mensen kijken van, oh, als er iets gebeurt, kan ik dan terecht? Dat die hartaanval, ons cardiologieteam is fantastisch. Die wedijvert echt met de topinstituten. Dat was vroeger niet, nu wel. En daardoor hebben we echt meer mensen aantrekken. We sluiten deals met cruisemaatschappijen die voorheen ergens anders heen gingen. Maar nu komt de crew en als er een passagier iets heeft, komen ze naar ons toe. Omdat de zorg goed is. Dat is voor ons heel mooi, want het geeft vertrouwen. Maar nogmaals, als we het steeds over geld hebben, het brengt meer geld in het laadje. Waardoor we uiteindelijk betere voorzieningen, betere apparatuur en mensen kunnen aantrekken voor onze eigen bevolking. En kunnen werken aan die wachttijden, enzovoort. Om even af te ronden met het geldgedoe. Sorry. Helaas moet het daar heel vaak over gaan. Hè? Laatste vraag hierover. Kostenplaatje. Want je hoorde alle soorten bedragen. Wat ik weet is dat het 3, 4, 5 verdubbeld is. Dus het is een heel duur hospitaal geworden. Wat is de uiteindelijke kostenplaatje geworden? Ik kan daar niet 100% antwoord op geven. En waarom? Is enerzijds het land, Aruba, heeft de opdracht gegeven aan SOGA, heeft de gronden eigenlijk gegeven en om dit project te doen. En het land Aruba die betaalt huur aan SOGA. Wij betalen geen huur, dus wij maken gewoon gebruik van faciliteiten. Maar alle interne verbouwingen, dus dat extra, dat betalen wij wel. Maar natuurlijk kan ik wel een beetje een antwoord geven, is dat als je kijkt over de 30 jaar periode, dan is het niet 5 keer, maar wel 3 keer zo duur geworden. En dat betekent dat we met alle kosten en alle rentes tegen $1 miljard florin aan zitten. En daar had je echt hoeveel was het origineel? Nou, ergens tussen de 250 naar 330 miljoen. Van 330, dus het is bijna 700.000 gulden. En dat is echt heel treurig. En dan ook nog eens, omdat het dan eigenlijk, er zijn heel veel dingen goed in de bouw, maar er zijn ook een aantal dingen minder goed. En er is heel veel bezuinigd op duurzaamheid. Dus ik was vandaag op de 5e etage bij ons en er is nieuw gerenoveerd en er zit er enkel glas in. Nee, we weten allemaal, enkel glas zorgt dat er veel meer warmte binnenkomt, veel meer kou naar buiten gaat. Onze energierekening gaat daar omhoog. Kunnen daar niks mee doen. We hebben grote problemen om bijvoorbeeld duurzaamheidsprojecten door te voeren. Dus er ligt een offerte bij ons klaar vanuit een bedrijf die zegt van oké, we kunnen jullie elektriciteitsrekening, die is nu 12 miljoen. Die kunnen we naar beneden brengen naar ongeveer 6, misschien 8 miljoen. Die investering die zullen we in 1,7 jaar terugverdienen. Dat is een no-brainer. Maar het wordt tegengehouden door allerlei partijen. Okay. Dus als je het dan hebt over geld dat we met toeristen verdienen. Ja, we verliezen ook wel geld omdat we zelf allerlei partijen hebben die het ons ook moeilijk maken om efficiënter, duurzamer te werken. Oké. Muito abbiamo avevo porcionato conversazione hope interessante, hope information. Nós estamos ganhando de parte do diretório hospital, mas para que back then dia na seguinte com vários artículos, vários vídeos, com breakdown, vários dia pontos aqui. Nós vamos welcome gratis de conversar over de IMSAM. Você está com batata caliente com hope en te buscando informação de budget. Welcome snack situado na Salstraat door dia, 7 dia para cima, na Antahabri,
Semi, Sonia e Beatriz, e vai kinda met u daar con sorrisa, riva nankara, voor die 6 ore mainta, te cu 2 ore tardi di Chalona per sabra, c'è domingo non te di 6 ore mainta, para 2 ore per dia, non tem desayuno suculento, almuerzo suculento, un lugar hope bom visita, gente dia fiora habri. Dus dat is situatie ding de La Salstraat, e zitten ons amigo aan die welcome snack. Estamos hablando con el señor Jacob Vroegop, que es director del hospital aquí in Aruba. Meneer Vroegop, ander onderwerp, fusie met de IMSAM. De roze olifant. Es dan cuando saque de IMSAM, está otro hospital, of el centro médico na San Nicolás y na playa. Tem uma discussão andando com Nankepa junto na Uni, na Fuser, na Uni, e vira hospital, em vez de botar 2 diferentes hospitalen, maneira que está agora aqui. Fusie met IMSAM. Ik hoor u zeggen van ja, andere mensen zeggen van nee. Is dat een realistische optie? Volmondig ja. En waarom? Kijk, ik hoor natuurlijk ook heel veel tegenstanders. En ik denk dat we Begrijpt u die tegenstanders? Ja, die begrijp ik ook wel, want dat is emotie. En het is iets uit de historie gegroeid. En het is natuurlijk ook mensen zijn trots op IMSAM, terecht. Net als mensen ook trots zijn op het HOH en trots zijn op andere bedrijven. Kijk, IMSAM is een instelling waar een aantal dingen gebeuren. En de meeste dingen gaan daar gelukkig heel goed. Net als ook weer in het HOH. Maar het is wel een instelling waar ook een aantal van de faciliteiten misschien onvoldoende benut worden. En ook niet alle faciliteiten aanwezig zijn die je misschien wel wil hebben. En dat willen we door de samenwerking en een fusie uiteindelijk gewoon verbeteren. Dat er een volwaardige SEH is. Want het narratief is SEH voor iemand die dit betekent. Spoedeisende hulp. En dat is er nu niet. En nu is er een spoedpost. Maar het narratief is dat wij IMSAM zullen sluiten als we zullen overnemen. Dat is nooit gezegd. Dat zullen we ook niet doen. Want onze visie is juist zelf dat er niet alleen een IMSAM, dat daar een post is van het HOH, maar dat er ook een post is misschien in het noorden van het eiland. En dat je dus artsen meer gaat verspreiden. Sorry dat ik even onderbreek. Als je een fusie hebt, betekent dat op een gegeven moment dat je dan op beide gebouwen HOH hebt en niet meer eentje die heet HOH en die andere die heet dan IMSAM. Wordt het één naam, onder 2 gebouwen 1 naam, of de talenten, de mensen, de beroepen die daar zitten, die verdwijnen, dan gaan ze verhuizen naar de stad, of is een fusie zoals men het ziet, 2 gebouwen, dezelfde mensen. Je stelt heel veel vragen in één vraag. Dat is ik probeer heel kort te zijn. Kijk, nogmaals, ik denk dat wat wij denken wat goed is voor het eiland is dat je dus resources deelt. En we hebben allebei gewoon last om genoeg personeel te vinden. Voordelen, geef eens de voordelen. Dus de voordelen. Dus gewoon ook personeel kan je delen, op HR, op finance, bestuurlijk natuurlijk. Je kunt verpleegkundigen, elkaar personeel. Je kunt de faciliteiten beter benutten. Je kunt de elektronische patiëntendossier op elkaar aan laten sluiten, waardoor we patiëntengegevens kunnen uitwisselen en daardoor veiligere zorg kunnen geven. We kunnen de zorg die nu vaak bij IMSAM plaatsvindt op de spoedpost, die moeten wij heel vaak herhalen. Dat kunnen we dan voorkomen, want dan hebben we dezelfde systemen. Wij zullen gynaecologen, urologen, internisten ook in IMSAM dan laten placeren, zodat iemand nu niet heel ver met de bus van San Nicolaas naar Playa moet komen, maar dat iemand gewoon daar ter plekke ook een gynaecoloog kan zien. Dat kan nu niet. We denken dat er heel veel kosten te besparen zijn, die nu tegengehouden worden omdat er wordt gezegd, ja, dat kan niet 2 instellingen, het is politiek lastig. Ja, het is een sui generis. Wat vind je het is een sui generis. Dat betekent gewoon dat het parlement kan besluiten dat IMSAM een stichting wordt. Dat kunnen we samen fuseren, kunnen we 1 CO afsluiten. Krijgt iedereen hetzelfde arbeidsvoorwaardenpakket. En dan heeft het een enorme verbetering voor de hele zorgsector, denk ik. Nadelen zijn onder andere dat is identiteitsverlies en cultuur. Maar dat is wel een programma wat je moet kunnen runnen. Nadeel is ook dat sommige mensen vinden de service in IMSAM beter. Ja, soms ook is dat waar? Nou, weet ik niet. Ik denk op sommige... Als ik aan Jacob Vroegop ga, natuurlijk gaat hij zeggen... Nee, maar kijk, ik denk dat sommige dingen kunnen daar wel makkelijker, omdat het lagere
een laaggradige zorg is, waardoor er minder risico's zijn. Waardoor, kijk naar onze eerste hulp. Ja, daar op de instelling komt, er is geen eerste hulp, dat is een spoedpost. Daar komen veel minder mensen. Op de OK kan veel meer gepland worden. Wij hebben te maken met mensen die ineens een keizersnee nodig hebben, mensen die ineens een arm verliezen, mensen die een hersenbloeding krijgen. Dus onze programma's veranderen continu. Wij hebben ook een veel meer uitgebreidere faciliteiten daarvoor nodig dan IMSAN. Dus die kan dat veel makkelijker plannen. Het nadeel wat mensen dan zeggen, ja, dan gaat het dicht. Ja, dat is helemaal niet waar. En dat gaan we juist ook niet doen. Ik denk dat het juist beter wordt. Goedkoper voor de samenleving. Beter voor de patiënt. Veiliger voor de patiënt. En gaat er dan een andere naam op staan? Ja, en of dat dan Horatio is, of het wordt een hele andere naam. Weet je, dat noemen we naam, geef het beestje een naam. Maar het belangrijkste is denk ik dat we met elkaar realiseren. Het is veiliger met het schaarse geld wat we hebben. Kunnen we geld sparen en terug investeren in de bevolking. En kunnen we ook het schaarse personeel we hebben juist inzetten. Een ervaren medicus zegt, laat IMSAM stil. Ze hebben een van de redenen, ze hebben een eigen financiële verantwoording, lening afgelegd en wat nog meer. En een eventuele fusie, brengt het hele systeem in de war. En het zorgt dat de leningen die aangedaan zijn, schulden en noem maar op, het allemaal fout gaat. Wat zegt u hierop? Ja, ik vind dat, ik weet wie, dat heeft natuurlijk dokter Posner heeft dat geschreven. En, ik heb nog nooit met hem echt samengewerkt. Wij huren een pand van hem, dus hij werkt gewoon heel goed samen met het ziekenhuis. Neemt ook spullen van ons af. Kijk, ik snap wel dat hij vanuit zijn tijd in IMSAN en misschien van het ministerschap IMSAN wil verdedigen. Maar het is meer emotie en dit zijn allemaal oplosbare punten. Ja, dus wat hij zegt is oplosbaar en is flauwekul. Ik zou het liefst zeggen van laat me het even doen. Dan zou kijk, je moet hier tijd voor nemen, dus 2-3 jaar zou een hele mooie periode zijn. Maar ik zou het heel graag laten zien dat het kan. En dat wordt beter voor iedereen. Eerste plaats voor de samenleving, tweede plaats voor de medewerkers. En derde denk ik echt dat we daardoor gewoon echt laten zien dat we, ons liedje van carnaval is Unity. Dat we één zijn en dat we er met elkaar staan voor Aruba. Als u het begrijpt, de IMSAM wil niet gefuseerd worden. HOH wil wel gefuseerd worden. Zie je dat fout of zie je dat correct? Nee, klopt. Ik denk dat het management bij IMSAN daar hele grote bezwaren tegen heeft. Omdat dat natuurlijk gewoon machtsverlies is. En het is ook een kindje. Okay. En dat er ook een aantal medewerkers zijn. Wij hebben een aantal, dat is ook een nadeel, een aantal medewerkers zijn van ons naar IMSAN gegaan die een aantal goed waren. Er zijn ook een aantal medewerkers gehad die wij helemaal niet terug willen hebben, want we heel blij zijn dat ze weg zijn. Okay. Dus dat wordt wel een dingetje, dat snap ik wel. En ik snap dat dat voor mensen onzekerheid brengt. Maar laten we achterover gaan, het grotere plaatje zien. Het is bijna, als ik over zo praat, is het bijna, het probleem is bijna helemaal politiek. Ja, ik heb ook bij de formateurs. Het is helemaal politiek. Ja, het is echt politiek. We zijn bij de formateurs geweest. We hebben dat punt heel hard op tafel gelegd. Dat heeft ook de vakbond heel hard gedaan. Betekent? Dat we gewoon echt gezegd hebben, fusie IMSAN, om die redenen. Okay. Dat heeft ook de vakbond gedaan, de APV. En dat heeft ook de ASHA gedaan, de organisatie van medisch specialisten. IMSAN ziet dat anders. En ik zou heel graag tegen meneer Reinhardt zeggen, kom, laten we samen die handschoen oppakken. Kom bij ons nog samen proberen, ook voor iedereen die dat nodig heeft, het beste ervan te maken. Laten we zeggen dat meneer Eeman regering lukt te vormen, want het is nog steeds een beetje een zootje. Bijna geloof ik. Laten we denken dat meneer Eeman de premier wordt en hij stelt een nieuwe gezondheidsminister. En die belt hij op en zegt, meneer vroeg op, oké. We hebben ook documenten gelezen. We gaan akkoord. Wie gaat het leiden? Hoe snel kan dit gebeurd worden? Kan die fusie klaar zijn? De sui generis die het nu is, moet naar het parlement. En het parlement moet zeggen, ja, we gaan akkoord met een fusie. Dus de sui generis moet veranderen in stichting. En dan moeten we natuurlijk met elkaar gaan toewerken ondertussen naar een integratieplan. Waar we heel erg moeten gaan rekening houden met mensen. Wat het betekent voor mensen. Maar uiteindelijk... Hoe snel? Ik denk dat het echt binnen 1,5-2 jaar geregeld gaat moeten kunnen zijn. Want uiteindelijk... Het financieel gedoe dat men zegt... dat kunnen we heel makkelijk oplossen. En we hebben een goede relatie met banken. En we hebben goede financials bij ons werken. Het is
soms moet je ook gewoon de snelle pijn trekken. Of dan pijn is. Wat betekent snelle pijn? Nou, dat je, hoe langer je over iets doet, hoe lastiger het soms ook wordt. Je moet de knoop doorhakken. Ja, ook als je ziek bent. Of als het even niet goed gaat met een relatie. Ja, dan kan je jaren doorgaan. Dan kan je ook gewoon zeggen, ja, weet je. Ja. Dat is met dit ook. Dus ik denk dat moet kunnen. Bij het HOH zijn alle mensen voor. En waarom? Omdat wij een enorme druk op onze schouders hebben om die zorg te leveren die IMSAN niet kan leveren. En ook nooit zal gaan leveren, omdat daar de faciliteiten er niet voor zijn. Eindvraag. Ik hoor mensen ook schreeuwen en gillen en zeggen, allemaal goed bedoeld. Ja, die Jaco is heel enthousiast, heel ambitieus, te ambitieus. Hij wil te veel dingen. We zitten op een klein eiland. Pipe it down a notch. En hou het realistisch. Hebben ze gelijk? Nou ja, ik ben ambitieus. Te ambitieus? Nee, ik ben niet te ambitieus. Ik ben wel realistisch. En kijk, mijn drijfveer is echt, ik wil het goed doen voor Aruba. Ik wil dat er een beter ziekenhuis staat dan daarvoor. Hij wil scoren. Ja, natuurlijk willen scoren, omdat het natuurlijk gewoon mooi is, omdat het leuk is om dit te bereiken. En om te zorgen dat wij gewoon in de hele Caribiën het beste ziekenhuis hebben. En dat we onze zorg op het eiland het beste is. En er moet nog heel veel gebeuren, want voor de ouderenzorg en de gehandicaptenzorg en de geestelijke zorg. Dus daar probeer ik me ook niet over uit te laten. Maar dus ja, mijn handen jeuken om te zorgen dat het beter kan. Is dat te ambitieus? Ik denk het niet, want natuurlijk moet ik ook geremd worden. Maar als ik de minister zou mogen adviseren, of Mike Eeman zou zijn, zou ik zeggen, ja, in die eerste 100 dagen neem heel veel executive orders, beslissingen en laten we een visie uitzetten waar we voor de toekomst van Aruba zorgen voor een hele goede, stevige zorg. Want dat is een basis niet. We krijgen enorm veel vergrijzing. De ziektes die we met elkaar hebben, die zijn ook niet mals. Dus laten we ook inzetten op preventie, goed voor onze ouderen zorgen. En tegelijkertijd zorgen dat we genoeg geld hebben om mee te kunnen wandelen op innovatie. De laatste vraag is een hele persoonlijke vraag en hele, zal ik zeggen, gevaarlijke vraag. Want het is een lastige vraag. Ben benieuwd. Lastige vraag. Laten we zeggen, ik ben over de tijd trouwens. U zegt groen licht, maar net als het airport, het moet met een lokale persoon aan de kop. Dus geen Jaco, maar een lokale persoon. Wat zegt u dan? Nou, ik denk dat het uiteindelijk nooit moet gaan om de persoon. Ik hoop ook dat als ik... Laat me het zo stellen, zijn er mensen lokaal bekwaamd om dit te kunnen doen? Ik vind het heel lastig om daar antwoord op te geven. Kijk, ik denk dat elke situatie heeft een bepaald type mens nodig. Ik denk dat ik de juiste man op de juiste plek was. Ben, sorry. En ik denk dat ik heel veel dingen heb laten zien dat we met ons team echt hebben kunnen veranderen. Natuurlijk zijn er altijd dingen die beter kunnen. En ik denk dat we nog lang niet klaar zijn. Ik zou het heel zonde vinden dat ik er vanaf gehaald word en dat iemand anders het gaat doen. Ongeacht of die persoon uit Aruba, Curaçao, Nederland of Jamaica komt. Zijn er mensen op het eiland? Er zijn natuurlijk altijd mensen overal. Maar we hebben... Ik ben hier een poosje. Ik zie die mensen die zegt, als ik weg moet, of als ik wegga, dan zal ik hem en hem zo en zo opleiden of laten even coachen en dan rustig achterlaten als hoofd. Ja, ik denk dat er wel potentie zit. Dus dat is ook een van de toch wel van de dingen waar we natuurlijk mee bezig zijn om te zorgen dat we mensen opleiden, mensen kennis en ervaring meegeven. Is dat nu al zo? Denk ik niet. Is het over een paar jaar zo? Denk ik wel. Dus het is ook vertrouwen wat je aan mensen moet geven. Mensen moeten ook het laten zien. Wat natuurlijk wel lastig soms is, dat is voor mij makkelijker. Ik heb hier natuurlijk heel weinig banden. Dus ik heb hier geen familie die woont. Dus als ik iets raars doe, dan belt mijn moeder me niet op. Hé Jacco, maar de zoon van de buurvrouw en die zijn vriend. Ja, dus voor mij is het soms makkelijker om beslissingen te nemen die ook impopulair zijn. En die moet je als bestuurder nemen. En net zo'n fusie met IMSAN. Ja, ik weet dat het impopulair is. Maar als we daar allemaal heel eerlijk naar kijken, is dat gewoon het beste voor het eiland. En ik durf die te nemen. Ik wil die ook graag nemen. En ik durf ook... Ik hoor u bijna zeggen, hou het aan een buitenlander, want dan heb je minder problemen om beslissingen te nemen. Het heeft voordeel. Maar ik denk dat ik ben nu met mijn collega, meneer Crouzet. Dus we hebben een Arubaanse CFO, we hebben een Nederlandse CEO. We hebben samen mooi die balans, denk ik, tussen het eiland en dat hij mij natuurlijk ook af en toe kan souffleren van, dat is toch handig als je dat zo doet. En ik natuurlijk die af en toe ook gewoon hem kan afvangen en zeggen, ja, maar weet je, laat mij dan maar even de boze man zijn.
Maar die samenwerking, die is denk ik heel goed. Ik denk dat heel verstandig is. In heel veel landen trouwens. Meneer Vroegop, Masje dankie. Ons tijd is op. Het was een hele gezellige gesprek. Ook dankjewel. En ook heel informatief. En ik zal er vaak gebruik van maken in de volgende dagen met reportages hierover. Nogmaals bedankt en nog een fijne carnavalsweekend. Dankjewel. Ga je meedoen? Ik denk het niet, maar ik ga kijken, denk ik. Nou ja, wij zijn met het ziekenhuis met een mooie groep. En dat is voor ons echt een hele mooie teambuilding. Maar ook aan de samenleving. Is dat Hospitalis? Hospitalis, ja. We zijn in het geel. Dus ik hoop dat ik heel veel mensen ga zien. En dat we met elkaar ook het leven vieren. Want dat is heel belangrijk. Los van al het gedoe wat we af en toe met elkaar hebben of creëren. Hoe groot is de groep? We zijn met 150 mensen van het ziekenhuis. Oké. Ja. Alright. Tawata, signor Jaco, Dr. Jaco Vroegop, direttore del Hospital Aruba, com una hoop informação valiosa riba Kiko tá tomando lugar, mas por poder sacar mais roupa fora de e nós logo não quer bastante. Tá queda na abo como tá usa informação, usa ela de forma responsável, darele, CNG, usa ela repartir e para assinar botar muito mais educar sobre um tema assim importante para acutar nosso desenvolvimento médico. Meu nome é Titular Clay, danke por estar conosco. Outro semana, meeting diretor de ATIA de los programa, que está o senhor Henriques, por aqui. Passe uma feliz noite e até depois.